ik ook een handje geven? Ja, dat mag. Ja? Bas van der Zwaan en Leen. Dat is gaan we onderweg. Dat is een Valkingham Teunissen. Tessa en dan? Valkingham Teunissen. Valkingham? Ja, dat is een Engelse naam. Falkingham. Ja, Valkingham. Maar ik zeg altijd Valkingham hier of hier. We hebben een Engelsman bij ons, mevrouw. Oh ja? Ja, ja. Hello. Hello. This How is are Ben. you? This is Ben. You're doing all right? Yes. Maar nou word ik verlegen. Nee, dat hoeft niet. We zien het maar, Tessa. Ja. Mag ik Tessa zeggen? Ja. Dus je ziet met een Engelsman getrouwd? Ja, die is gestorven een jaar geleden. Oh. Kanker. Oh. Ja. Zat je hem missen? Ja, zeker hè. Hoe lang zit je samen geweest? Nou, over de 40 jaar. 43 jaar. En wie hoort Mr. Falkingham met de John. voornaam? John. John. Ja. John Falkingham. Ja. Waar heb je de Engelsman op de kop getikt dan? Ja, toen ik uit ging dansen. Toen kon ik nog dansen. Toen kon hij nog dansen. In Brunsum? Ja, in Brunsum, ja. En waar ging Tessa dansen? Ja, overal hè. Bij Gorissen overal. Gorissen was wel een... Gorissen was ook, ja. Ja. En nou de Canadian Corner is, ging ik. Dat was eerst een bar. En daar ging ik. Nou is geen keus. Precies, ik weet niet of ze zo lang kan staan. Oh, zo. Dus we zijn met de therapie bezig. Dus, Hallo. hallo, Bas. Ada. Van Ellen. Hallo, Ada. En waar word je naartoe op weg dan? Naar huis. Anne Hoes. Ja, dat gaat niet te ver. Is het erg als we een stukje mij lopen? Ja, maakt me echt niks uit. Tessa, mogen we een stukje mij lopen? Ja, vooruit dan maar. Ja. Maar dan had je nog beroemd dat dat. Nou, kom ik dadelijk op alleen. Ada, dit is dien dagelijks werk. Ja. Niet alleen dit, hè, ook in de praktijk. Fysiotherapie. Ja. De best ook fysiotherapeut. Ja. Oh, kunt ze dadelijk even om je rug gieken? Ja, maak maar een afspraak. Nog andere mensen met klachten. Ja, nee, juist toch rum, hè. Normaal gesproken moest ze een afspraak maken. Ja, ja. Nou vangen we een fysiotherapeut in het wild. Dus, Het zijn de collega's van, even niet op de naam. De cameraman van Alleen. Noem nog eens een naam. Rudy, ja. ja, daar komen we net vanaf. Ja, Rudy kunnen we ook helemaal bij ons. Oh, nog. Hey. We mogen niet zeggen, hè. Dat is, Oh, jawel. dit is de wet van de privacy. Hè. Oh. Dus moest even uitsnijden, hè. Ja, Ja? als Rudy het goed vindt, dan moet Oké. het. En Tessa woont hier op de hoek. Ja, daar. In die grijze auto. Hè? Ja, daarnaast hè. Daarnaast, ja. Ada, dit is wel iets wat ze ook moest leren, hè, met een rollator, denk ik. Ja, ja. Ik ken niet zomaar, hè. Want wie gaan we dat nou met stukjes doen? Ja, Dan let is maar eens op, lastig. dan gaat ze dat eens even Ja, demonstreren. dat maar eens op de gemeente aankaarten. Nou, Dat die stoep is hier een Ramsing. want Had er het niet gezien, hè? Had er het niet goed gekeken, hier dat mat. Dadelijk daar. dadelijk het stoepje op. Want Ada, niet met een of ander, als je toch kijkt, dat is voor immers met een rollator, dus Nee, je dat moet gaat niet hebben. hè. En de auto's op de stoep. Kan ze ook niet langs. Nee, dat moet aangekaart worden bij de gemeente. Dat is je we kans, moeten Tess. aanpassen. Ja, juist. Aanpassen voor gehandicapte mensen. Want je zou toch bijna zeggen, in een land als Nederland, waar alles misschien wel over geregeld is, gereguleerd, Ja. zou je ze toch op een stoep, als ze door een bord neerzetten, rekening mee moeten houden. Ja. Voorzichtig, ja. Kom, zoveel obstakels. Hè. Als ik, hoe heet dat daar, in Hoensbo bij die wok ga, Ja? Paradiso, Oh ja. dan gaat dat zo heel steil naar boven. En dan kan ik niet. Dan maak ik 2 pasjes en dan moet ik weer naar beneden. Ik heb die kracht niet. Dan mocht je zo eens beter aanpassen. Bij deze. Bij Paradiso. Ja. Als ze er bij de gemeente zitten te kijken, hier komt er even een tip uit eerste hand van een ervaringsdeskundige. Ja, een hele ervaringsdeskundige. Is er nog meer plekken in Broensum waarvan ze zeer Tessa van... Ja, bij Bronsheim moet je naar boven met een traplift. En dat kan ook niet, maar je moet toch met die rollator verder.
Er moet er altijd een zijn om dat ding naar boven te zetten. En hoe lang heeft ze hem al nu dicht, de rollator? Zo lang hè. Jaren. Wat is er gebeurd? Ja, ik ben spastisch. En ik heb de zenuwbanen beschadigd. En ja, je weet wel hoe dat gaat hè. Dat heeft ze altijd gehad. Ja, de spastische wel, maar die zenuwbanen denk ik niet, want dan had ik het al eerder moeten hebben. Ja, ja. Maar daar heeft ze zich op zich altijd goed mee kunnen redden? Ja, maar de laatste tijd gaat het ras achteruit. Maar dat is niet erg als ik dan nou maar eens ergens kan gaan waar ik geen obstakels heb. Hè. Dus, maar ja, maakt niet uit. Ik wil dat even aankaarten voor andere mensen ook. Kijk, kijk. Die hebben dat ook. Die hebben Er zit ook wel een verzorgende in Tessa, volgens mij. Ja, dat ben ik. Hè, doe dingen ook aan andere mensen. Altijd. Ja. Altijd. Eerst altijd een ander en dan aan mezelf, zeggen ze altijd. Dat was af en toe ook aan zichzelf denken. Hè? Dat is ook zo. Ja. Het laatste stukje. Ja. Laatste stuk. Ik zie hij is ook een bel. Je kan ze bellen als ze eraan komt. Ja. Als ik naar de markt zou gaan, dat is toch wel handig. Hè? Maar de woont ze met plezier. Ja, ik heb hier altijd graag gewoond. Het is een mooie buurt, hè. Rustige buurt. Maar koos John dich veel helpen toes? Ja, maar de laatste tijd niet, hè, want die had kanker, hè, dus... Maar zo ook maar niet meer veel, ja. Ik geef nog veel op reis. Maar nou is dat ook niet meer zoveel. Afgelopen, hè? Ja. Ja. Maar ga je ze nog wel eens op vakantie dan? Ja, ik ben pas naar Schotland geweest. Ja, een vriendin van mij, die zoon die trouwde. Waren we uitgenodigd. Oh, wat leuk. Ja, dat was leuk. En dan hebben we het volgende obstakel alweer. Ja, Dat is van maar dat mezelf. is van mezelf, want dat moet nog allemaal aangepast weer worden. Oké, jongens, bedankt hè. Doe je best. Ja, dan moet je ook nog bergop. Ja. Dat deed allemaal. Maar dat is niet zo zwaar, steil, maar bij Paradiso is het heel erg steil om naar boven te komen, voor mij tenminste. Ja? Ja, alleen zou je Tessa dit niet kunnen, denk ik. Nee, kost het wel, maar niet meer. Hè? Ja, kon ik wel. Hoe lang kent je elkaar al? Halfjaartje? Halfjaartje, ja. Ja. Is Ada leuk, Tessa? Ja. Ja? Oh, dat kun Ik kan je. nu niks anders zeggen, hè? Dat zou ik sowieso zeggen. Of we erbij zijn of niet. Hè? Oké. Goed. Ja, We zijn er. Ja. We zijn er. Wat gaat je nou de rest van de dag nog doen? Ja, een beetje televisie kijken, eens naar de tuin en zo, weet je wel. Kijk je ook wel eens Alain? Ja, Ja? ja, kijk ik ook, ja. Vooral nou met die Nicky Verstappen, dat heb ik allemaal gevolgd. Dat vond ik, toch wel fijn Dat het opgelost dat is. het opgelost is. Dat het opgelost lijkt. Ja, lijkt ja, want Want dat het- is nog niet zeker. Nee. Ja, maar afwachten, hè. Nou, goed. Oh ja, Een hele fijne dag nog. dank je, hetzelfde voor jullie. Succes en veel plezier samen. Ja, Komt dank goed, je. hè? Komt goed. Hoi, hoi. Hoi. Bye. All British. Nou ja, bijna dan.